loop stage bij Comfort in Doetinchem. Zij hebben ook het merk Pluggers. Voor die oordopjes ben ik onderzoek aan het doen naar de mogelijkheden bij de luchtvaartmaatschappijen. En voor de rest ben ik bezig voor festivals en beurzen. Ik heb voor deze studie gekozen omdat het een combinatie is tussen taal, cultuur, maar ook economie. Het is heel breed en je kan er heel veel mee. RBL is een hele leuke opleiding omdat het internationaal georiënteerd is en business en talen eigenlijk combineert. En het is vooral gericht ook op export. En dat betekent 90% van de Nederlandse bedrijven houdt zich bezig met export. Dus je komt al gauw ook in een omgeving waar export belangrijk is. Bovendien zitten we langs de Duitse grens. Waardoor natuurlijk ook het heel interessant is om dichtbij te kijken en ook de Duitse markt te bedienen. Mij spreekt het meest aan deze studie dat het heel erg gericht is internationaal, op het buitenland. En alle vakken die we krijgen, die zijn ook heel erg gericht op het internationale bedrijfsleven. International Business Languages neemt toch wel een speciale plaats in het commerciële spectrum van bacheloropleidingen. En dat zeg ik met een reden, omdat studenten bij ons de mogelijkheid hebben om van de 8 periodes, 8 semesters, er 3 in het buitenland door te brengen. Dat doen er best wel veel. Dat betekent dus een internationale stage, een internationale minor en een internationale afstudeeropdracht bij een internationaal bedrijf. Dus dat maakt het best wel speciaal. De handstudent is voor buitenlandse bedrijven eigenlijk een hele open, flexibele en initiatiefrijke student. Die bovendien de talen goed spreekt en wel durf heeft om ook zich aan te passen en zich een goede plek te verwerven in het bedrijf. Als je International Business and Languages studeert aan de HAN, dan word je direct ook opgenomen in een internationale gemeenschap. We hebben niet alleen zeg maar, studenten die geïnteresseerd zijn in een internationale opleiding, maar ook studenten die vanuit het buitenland komen naar onze HAN toe om hier te studeren. En dat betekent dus gelijk al een hele internationale sfeer. Ik zou de HAN zeker aanbevelen. Ik heb het heel erg naar mijn zin. We worden goed begeleid op school. De leeromgeving is ook goed. De docenten komen vaak uit het bedrijfsleven. En dat inspireert wel.